dokter er nog niet. Kun je even kijken of de ambulance al komt? Kom op, dichtbij zitten. De 10e editie van Vicary Matinee staat in het teken van spoedzorg. We willen daarin alles laten zien, alle facetten van binnen de spoedzorg. Van huisarts tot spoedeisende hulp, ambulancezorg, crisisdienst en alles wat daartussen zit. Goedemorgen, huisartsenpost. U spreekt met Joyce. Mag ik heel even, omdat u met de spoeddienst vraagt, even vragen of meneer verder goed aanspreekbaar is nu? Op de huisartspost hebben wij triagisten. Dat zijn de assistentes, doktersassistentes die geschoold zijn in die triage, in dat sorteren. Die kunnen heel goed onderscheid maken van dit moet gezien worden en dat kan gerustgesteld worden. En dan maken ze onderscheid tussen 5 categorieën. En de U1, dat is onmiddellijk, dat is met de ambulance naartoe. Meldkamer ambulancezorg, goedemorgen. Hey Dennis, met Kevin, ambulancedienst. Ik ben met spoed naar jou onderweg met Rick Jansen, geboren 5/7/1997. Een jongeman die van de duikplank afgesprongen is. Ik heb mijn man een keer met de 112 ambulancedienst op laten halen. En dat is wel echt spannend en ingrijpend. En dan zie je toch hoe geweldig dat de mensen met de patiënt en met jezelf omgaan. Om je gerust te stellen en om in eerste instantie de juiste behandeling te geven. Dat vind ik echt heel fijn. Ja. We zien hier een dotterbehandeling in het hart. Als je dus een vernauwing in het hart hebt, in je kransslagaders, dan kun je daar met een ballonnetje naar de plaats van de vernauwing gaan. En met dat ballonnetje pers je dan de plak, die pers je in de vaatwand. En dat doe je ter voorbereiding op het plaatsen van een stent. Zodat zeg maar, het vat netjes open blijft en de vernauwing niet terugveert. Zo'n stentje, als die 1 keer gezet wordt, die zit daar je leven lang, zeg maar. Kijk, we gaan dat mooi glad maken. Doen we daar een verbandje omheen. Dan moet je je handje even een paar minuten stil houden. Dan wordt het warm en dan wordt het hard. En straks kun je dat allemaal afwassen wat wit is. In je oren doen. Die aan die kant. Waar zit je hart ook alweer? Het zit in de buurt. Ja, heel goed. Hou deze maas tegen. Tikken. Allemaal klop. Het lastige van spoedzorg is dat het heel breed is. Het gaat van verstuikte enkels tot reanimaties, grote verkeersongevallen. Veel mensen hebben denk ik ook niet goed een idee hoe spoedzorg georganiseerd is en hoe goed het georganiseerd is in Nederland. En we proberen met deze dag ook uit te leggen waarom mensen soms moeten wachten op een spoedeisende hulp, waarom ze niet altijd als eerste geholpen worden. Kijk hè, dat is zo calcium en worden bloed. De helft van de spoedgevallen gedraagt zich klassiek. Dat kun je gewoon zien. Dat is een spoedgeval, die moet meteen door, dat is duidelijk. Maar die andere helft, dat is een veel grotere uitdaging, want die mensen hebben wel klachten, maar die passen niet meteen specifiek bij een diagnose. Dus daar moeten we enorm goed nadenken en vragen stellen aan de mensen om daarachter te komen. En wij vragen ook de triagisten om die mensen te bombarderen met vragen. Daar klagen de mensen wel eens over, maar dat is onze opdracht. Wij willen graag zoveel mogelijk weten, zodat we dat onderzoek heel goed kunnen maken. En dat is vaak moeilijk. De 10e editie van Vicary Matinee is een editie speciaal voor kinderen, waarin er allerlei activiteiten worden georganiseerd voor kinderen. Ik denk dat het vooral heel belangrijk is dat het ziekenhuis niet altijd eng hoeft te zijn voor kinderen, dat het een gemakkelijke introductie is voor kinderen met het ziekenhuis. Deze leggen we even weg. Zo. Ze hebben een soort van sokje om hun arm gedaan. Toen hebben ze er een soort van gipsplaatje over. En toen met verband er nog over. En dan een pleister zodat het goed zou vastzitten.
De bovenste, dat is de hartslag. De middelste, dat is het zuurstofgehalte in het bloed. Dat is een percentage, dus ze kan niet boven de 100% komen. En de onderste, dat is de ademhalingssnelheid, zeg maar. Dus als je slaapt, dan adem je heel langzaam. En als je aan het sporten bent, dan gaat hij heel snel, want dan ben je helemaal buiten adem. Ja, grappig, maar als het een probleem zou zijn en als je echt iets zou hebben, dan denk ik dat het helemaal niet fijn voelt om hier te zijn. Wat de mensen hier zien is het onderzoek wat wij dus uitvoeren, dat aan de binnenkant van de longen kunnen kijken. En dat beeld dat wordt dus zichtbaar op de monitor. Dus stel dat dat is dan spoed, want dan hebben mensen zich bijvoorbeeld verslikt in een nootje of een kind heeft iets, een knikker of een klein knikkertje of zoiets. En dat kan dan met een happertje kan dat er weer uitgehaald worden. Een van de belangrijkste taken van het Rode Kruis in Nederland is het geven van voorlichting over eerste hulp bij ongelukken, het geven van cursussen en het verzorgen van de eerste hulp bij allerlei evenementen. Nou, ik denk dat wij als tandartsen toch een flinke diversiteit aan spoedgevallen binnenkrijgen. En zowel kinderen als volwassenen. Bijvoorbeeld bij een sportongeval, een kind wat hockeystick tegen zijn tanden aankrijgt en de tand gaat eruit, wat moet er dan? Belangrijk is dat als de tand er helemaal uit is, dat die bij het kroongedeelte, dus het zichtbare gedeelte wat in de mond zichtbaar is, vastgepakt wordt. Dat je hem vervolgens niet aanraakt aan het wortelgedeelte, want daar zitten vezels op waarmee die tand weer opnieuw moet vastgroeien aan de kaak. Als je hem dan ziet dat hij vervuild is, mag je hem heel licht afspoelen met water. Je kunt hem als ouder of als begeleider kun je hem terugzetten in de tand als je dat durft, in de kaak. Als je dat durft, kun je hem gewoon zo erin stoppen. En die gaat dan naar de tandarts. Lukt dat niet, dan kun je hem eventueel bij jezelf in de mond in een speekselmilieu bewaren. Dat is de tweede optie. En de derde optie is dat je een potje met melk pakt en de tand gewoon in een potje met melk gooit en hem zo meeneemt naar de tandarts. En je moet zorgen dat je dan binnen een half uur tot 3 kwartier bij de tandarts bent. Dat hij de kans heeft om met goede kans van slagen de tand terug te plaatsen in de mond. Hallo. Morgen. Jaarlijks maken 25.000 mensen uit de regio gebruik van de spoedeisende hulp. En meer dan 70.000 mensen maken gebruik van de huisartsenpost. 2, 3, 4, 5, 6. Ademweg is vrij. Mijn nek krijgen omgedaan om de nek te stabiliseren. Mag je eens heel diep zuchten, Rick? Ja, eigenlijk is ons vak helemaal niet zo moeilijk. Als je het alfabet kan, dan kun je spoedeisende zorg verlenen. Wij gebruiken een speciale systematiek, ABCD-systematiek, op basis waarvan we hoeven niet meteen te weten wat de patiënt mankeert, maar we behandelen de eerste problemen waar mensen het eerst aan kunnen overlijden. En op die manier komen we uiteindelijk wel tot de diagnose. Mild. Nou, wij vinden het geweldig om hier in het ziekenhuis de informatie te krijgen die je normaal niet krijgt als je voor een behandeling hier bent. Dat is hij al. Dus je armpjes stilhouden, een paar minuutjes voel je het warm worden. En als je dan eraan voelt is het hard. Dat is echte gips. Alsjeblieft. Ja, ze hebben iets nat gemaakt en in het begin kreeg ik een soort sok aan, met al met gaatjes. Het reanimeren heb ik net bekeken en ik wist nog niet dat je met de mond moest ademen. Ja, ik vond het wel leuk dat ik wel leerde hoe ze hier werkte dan mee en zo. Wij vervoeren ernstig zieke, terminaal zieke of bedliggerige wensvragers die een laatste wens hebben om bijvoorbeeld nog een keer naar het strand te gaan. Of de bruiloft van de zoon of dochter nog een keer mee te maken. Ja, ik vind het een hele interessante
informatie. Zoals ze hier overal met monitors bezig zijn, is wel hartstikke interessant om te zien wat ze eigenlijk allemaal aan het doen zijn. En dan maak je hem weer leeg. Dan kun je hem terugdraaien. De andere kant uit. De stent die zit in de vaatwand geperst. Reanimatie en hier bij de cardiologie. Dat vond ik twee heel bijzondere dingen die voor mij heel bijzonder geslaagd zitten. Ik heb er echt van genoten. Dat het zo duidelijk is en dat de techniek zover is dat ze zo ver in het lichaam kunnen kijken en kunnen behandelen. Dat vind ik gewoon super. 1, 2, 3. Oké. Ja. Ik heb goed nieuws. De scan ziet er goed uit. Dus de kraag gaan we losmaken. Ik vind dat ik het leukste vak heb in het ziekenhuis. Ik hou van het acute aspect van het vak, maar wat ik ook heel erg leuk vind is dat ik alles zie. De volle breedte van de geneeskunde. Van kleine letsels tot groot leed en van kinderen tot hoogbejaarden. Als ik dat goed doe en de communicatie met de mens en als ik ook de gevallen ertussenuit haal die niet zo duidelijk zijn, dan ben ik blij. Dan doe ik mijn vak goed en ik doe dat met plezier. En ik hoop dat nog heel veel jaren te mogen doen. Aan het zitten, hè? Dag.